Zwift organiseert deze trainingen omdat wij het hele palet aan sport willen geven. We willen in feite, de kinderen beginnen hier met 6 en je zou tot je 100ste moeten kunnen sporten bij Zwift. En door sportief wandelen is dat mogelijk gemaakt. Het is echt een wandelsport. Het is niet het recreatief wandelen wat je met vrienden en zo kunt doen op een zondagmiddag. Nee, het is echt een wandelsport. Een warming-up, een stukje techniek en kracht, een stuk wandelen en een cooling down. We beginnen op de plek. Deze training is bedoeld voor iedereen die wil sporten en zichzelf fitter wil maken en fitter wil houden. Ik vind het hartstikke leuk en het dwingt je om meer te doen dan dat je gewoon dagelijks doet. Wat Joof zegt, die spieren die nemen af in de loop der jaren en probeer het een beetje op niveau te houden. We krijgen vandaag wellicht een aantal mensen die nieuw zijn. En ik hoop altijd dat ze gevangen worden door het buitensporten. Ik ben er inderdaad voor het eerst. En ik moet zeggen, het is proberen waard. Lekker buiten. En het verrast me. Ik werd er ook heel moe van. Maar het is wel goed, want kennelijk gebruik je die spieren nooit.